Ze hebben het er smoordrok mee bij het Friesk Filmarchief. Het bezien, verwerken en beschouwen van oude films die digitaliseerd worden moeten. Al haast 2 jaar binnen ze met deze klus dwaande en nog heel tijd werd er materiaal binnenbracht. Benamen de laatste 3 maanden. Of mensen die zijn hun zolders aan het opruimen. Het kan ook zijn, ja, dat horen we ook veel, dat mensen weer van anderen hebben gehoord die hier films hebben liggen. Nou, dat kunnen wij ook wel doen. Dus zodoende blijft het hier binnenstromen en blijven we aan het werk. Het Filmarchief wil de Finsen dealen met het grote publiek en daarom zullen ze in sliekerfilm in Ljout vertoond worden. Komende maandje staat de Tweede Wereldoorlog centraal. In maaien de landbouw. Aardappel rooien met de hand. Ja. Zien er mooi waar bij, dat vorige mij. Dat ik was oorzus, dacht ik. Ja. Verrast binnen ze somtieren, liekers vliene wieken. Doe de originele film op die het maken is na de executie van 20 mannen in 1944 bij de Woudweg in Dokkum. Dat is de bekende film van de bekisting van de 20 gefusilleerden bij Dokkum. Dat is destijds gefilmd door Oets Andries Brouwer vanuit zijn zolderraam. En we hadden de film digitaal, maar het origineel dat was eigenlijk een beetje kwijtgeraakt. Het zou bij het NIOD liggen, die zeiden weer bij Beeld en Geluid, maar die hadden het allemaal niet. Uiteindelijk bleek het te liggen op zolder bij de oudste zoon van Brouwer. Een dramatisch verliezen dat neer vergeten worden mij en dat daarom bewaren blijven worden mat. Maar ook hoe men hier op het land aan het werk wie is tiergewichtig, vinden ze bij het Friesk Filmarchief. Even met de hand. Ja. En wat grappig is, iedereen rookt. Hè? Dat is gewoon wel. Ze roken al hier. Ja, het is ongelooflijk. Ja. Het is heel belangrijk. Het is net als foto's, die vinden we ook belangrijk. En film zou het ook moeten zijn. Het is toch bewegend beeld. Vaak ook van dingen die er niet meer zijn. Of dingen die al zo erg zijn veranderd. Dat heel veel mensen ook niet eens meer weten dat het vroeger anders was.